Begin deze maand werden de Gouden Kalveren uitgereikt. De prijzen van het Nederlands Filmfestival. Een van de grote winnaars was Eva Krutse. Zij won een Gouden Kalf voor de regie van het nieuwe seizoen van haar eigen serie Bodem. En zo zag dat eruit. En er wordt mij heel vaak gevraagd, is dit te doen? Dit werk en een kind? En het antwoord is, misschien ook leuk voor de jongere generatie. Nee, mensen. Nee. Het is niet te doen. Het is niet te doen. Nou, dan krijg ik dus nooit de Gouden Kalf. Lekker dan. Wat wel leuk is, Eva is hier. Dus ik zeg, laat je horen voor Eva Krutse! Eva, wat goed dat je er bent. Leuk om er te zijn. Ja, gezellig toch? Heel gezellig. Ik hoor jou net in dat fragmentje wat we lieten zien, hoor ik je zeggen, het is niet te doen met een kind en zo'n ziek. Maar het is je hebt het wel gedaan. Ik heb het gewoon gedaan. Hoe dan? Ik denk dat het best te doen is, werken en een kind. Maar je moet wel gewoon je familie, je vrienden en je gezondheid verwaarlozen. Oh ja, hey. Nou, maar dan kan het. Dat is een goede tip voor ons allemaal. Hoopvol, toch? Had je een leuk feestje daar met je kalven? Het was heerlijk. Het was een waanzinnig fijn feest. Ja? Ik was ook op de openingsavond, dat was wat minder. Oh. Toen was ik op een gegeven moment reed ik naar huis en om 2:30 s'nachts. Ik denk, wat zie ik nou? Ik dacht ook, weet je wat, het is laat, ik ben gewoon moe. En ineens was er gewoon overal rook. Overal rook om mijn auto heen, in mijn auto. Dus toen ben ik bij het eerste beste tankstation gestopt. En ik zat helemaal in mijn gala-ornaat. Kwam ik bij dat tankstation binnen, zo in totale paniek. En er zat zo'n man achter die counter. En ik zeg tegen die gast, ik zeg, meneer, er was overal rook en mijn motorlampje brandt. En hij kijkt me zo aan en hij zegt, ja? En, ja? Ja, hoe moet ik dat weten dan? Ja, sorry, je moet even ChatGPT vragen. Dat was een serieuze reactie. Dus en ik viel helemaal stil, want ik dacht, wat de fuck zegt hij? En toen dacht hij waarschijnlijk van, dit is een go. Dus toen heeft hij gewoon letterlijk, dit is geen grap, een soort sketch was het. Heeft hij 10 minuten lang, heb jij je ChatGPT of niet? Want dan moet je even downloaden. Maar heb jij een betaalversie of heb je die WhatsApp-versie? Je auto stond in de fik! En die auto stond uit te branden op de achtergrond. Ja. Dit is geen grap, dit is echt gebeurd. Het was zo'n weirde situatie. Wat raar. Dus ik heb wel een gouden kalf nu, maar ik heb geen auto meer. Ik toch beter. Ik zeg beter op Als iemand nog een auto heeft, trouwens, of iemand die kijkt. Ja. Mijn auto, of jij, heb jij een mooie auto? Ik heb er een paar. De vorige keer... Je mag er eentje De vorige keer toen ik hier was, toen heb ik hier gedoucht, weet je nog? Want toen had ik geen douche. Ik weet niet of mensen daarbij waren. Dit moet je beter uitleggen, dit. Het is Hilversum, ja. Maar daarom denk ik van, kijk, de vorige keer kreeg ik een douche. Misschien krijg ik nu een auto dan, een van je auto's. Ja, we hebben het hier straks over. Dit gaan we rijden. Maar je hebt dus inderdaad wel een kalf gewonnen voor Bodem seizoen 2. Ja. Misschien vast mensen die het weten, maar je hebt de regie gedaan, je hebt het zelf geschreven en je speelt de hoofdrol. Dat is toch, ik vind dat zo bewonderenswaardig. Ja, je mag gaan kijken. Goed. En die hoofdrol Kat, zij is inmiddels in seizoen 2 is zij begrafenisondernemer. Klopt. Waarom leek je dat een leuk beroep voor haar? Ja, ik weet het niet. Ik ben zelf fan van begrafenissen. Als in, niet van de begrafenis zelf. Ik vind het niet leuk dat mensen doodgaan, maar ik ben wel fan alles is zo pijnlijk dat het ook gewoon zorgt vaak voor hele hilarische momenten. Ja. Omdat je niet mag lachen. Nee, we hebben een fragment. Misschien is dat al meteen een goed voorbeeld. Laten we even kijken. Ik zou het liefst gewoon hier op het dak. Dat kan. Maar dan moet die kist wel door het trapgat. Dat kan. Maar dit is toch heerlijk, dat je dan gewoon zo op je laptop je dingen zit te bedenken. En dan op een gegeven moment dan denk je altijd van, ja, maar dat gaat nooit gebeuren. En dan sta je ineens op zo'n draaidag. En dan zo boven het ei hangt er dan zo'n kist aan een kraan. Ja, dan kan ik gewoon sterven. Ik bedoel, ik wil niet sterven, maar je snapt wat ik bedoel, toch? Dan voel ik me zo gelukkig. Dus je was daar eigenlijk heel gelukkig? Ik was zo gelukkig daar. Ik ging helemaal kapot van binnen. Is Kat een beetje een goede begrafenisondernemer? Ja, ze is heel persoonlijk. Mm-hmm. Ik moet zeggen, ik heb zelf overwogen om begrafenisondernemer te worden. Omdat ik weet niet of jullie dat ook herkennen, maar het is altijd zo onpersoonlijk. Mm-hmm. En
dus Kat is wel heel persoonlijk. Misschien neemt ze soms iets te persoonlijk. En je moet natuurlijk wel heel goed dingen kunnen regelen, ook als begrafenisondernemer. En ik weet niet of ze daar nou per se heel goed in is. Ja. Ja. Een begrafenis is natuurlijk is ook altijd een beetje een gekke plek natuurlijk. Want het is altijd een punt waarbij, althans als ik op een begrafenis ben, vind ik het altijd heel erg fijn als je ook met z'n allen even iets anders kan voelen dan verdriet. Dus, Ja, precies. Dus daarom, dat is zo lekker aan zo'n... Ja, toch? Als dat snap ik. Als er dus een situatie is dat die rolletjes van de kist het niet doen... of dat die as de verkeerde kant op waait. Dus toch, dat zijn toch die momenten dat het een beetje draaglijk is. Ja. Ik weet nog dat ook bij de begrafenis van mijn moeder toen we hadden zij had daar zelf ook voor gekozen voor het nummer Together Again van Janet Jackson. Ik weet niet of jullie het kennen, maar dat is een soort nummer wat erin komt met zo'n doem, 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 doem. Ja. Zo'n hele harde beat. Ja, ja. En dat was het was een hele klassieke mis in Limburg, weet je wel. En zo'n katholieke mis. En ineens komt zo keihard die Janet Jackson door de speakers. En ergens halverwege hangt het nummer vast. Waardoor het zo... Dus het was ineens een soort technofeest, weet je wel. Dus dat ADE was er niks bij. Maar dat zijn dan toch de cadeautjes op zo'n dag. Ja, en dat vormt weer inspiratie voor je geweldige En ik kan er serie. weer een serie van maken. Ja, ik ga seizoen 2 absoluut niet spoileren. Mensen moeten zeker zelf gaan kijken. Maar Kats begrafenis hebben we niet gezien. Laat ik het zo zeggen. Dus ruimte voor seizoen 3, wie weet. En? Er zijn plannen voor een derde seizoen. Er Oké. zijn ook plannen voor een film. Ja, Nou. nu heb je het gezegd. Maar er zijn vooral ook heel veel plannen om heel even te gaan chillen. Ik dacht het najaar, het moet even bijkomen. Het was even genoeg. Maar, Ja. maar het zit misschien wel weer iets in het vat. Over chillen gesproken. Ik zag jij zat net boven in de kleedkamer zat je te borduren. Wat, is dat je hobby? Ik ben gewoon betrapt. Ik Ja. wist niet dat jij ook echt langs de mensen ging. Ik check alle hokjes. Ik hè. borduur. Dat zijn zo'n- Ik heb een borduurverslaving. Het was eigenlijk, ik had eerst een telefoonverslaving. Toen dacht ik, laat ik iets beters doen. Dus toen ben ik gaan borduren. Ja. En dat is een soort... overal waar je moet wachten. En dan neem ik dat mee en dan ga ik lekker borduren. Een foto van gemaakt. Ja, ik weet het. Ik was Ja, erbij. weet Ik het moest ook. wel. Ja. Waarom een middelvinger? Maar street credibility. Oh ja, het Ik werkt. dacht, borduren is zo suf, dus je moet er wel iets tegenover zetten. Oh, toch? ja. Het moet wel een beetje Allemaal schuren. gore dingen. Ik wilde heel graag een levensgrote vagina van mijzelf borduren. Maar die paste niet op dat rondje. Dus Oké. de humor is inmiddels hier, hè, jongens. Dus ik denk dat we moeten afronden. Of niet? Hey, trouwens, mag ik die foto nog eens zien? Want er staat het gouden kalf erachter. Ja, ik heb dat altijd bij me natuurlijk. Wel heel trots door het land. Weet je, volgende keer als je naar het tankstation gaat, moet je dat ding meenemen. Ja. Zeg, hier, Dan motherfucker. gooi ik het zo naar binnen. Zo. Dankjewel. Eva Krutse, dames en heren. Fijn dat ze er was. Bodem, seizoen 2 is vanaf 3 november te zien bij de NPO. En dit was de show, dat was Eva, dit was Lubach, ik ben Arjen. We zien elkaar morgen!